Leuk dat je kijkt naar de KVK Ondernemersquiz. De quiz voor en door Ondernemend Nederland. Iedere week ontvangen we 2 kandidaten uit verschillende branches die samen het spel spelen. Lukt het hen om binnen de tijd alle vragen te beantwoorden en het eindwoord te raden? Speel met ons mee, ga er lekker voor zitten. Dit is de KVK Ondernemersquiz. Vandaag hebben we weer 2 totaal verschillende ondernemers bij ons te gast. Vanessa Erasmus van het populaire babykledingmerk Little Indians. En Skip Tammer van festivaluitzendbureau Jongens van de Bar. Welkom. Zijn jullie al een beetje een team of hebben jullie nog niet, moeten jullie nog een beetje opwarmen? Zeker. Koffie gedronken al samen, dus volgens mij gaat het helemaal goed. Oh kijk, dat is altijd een goede bonding, koffie drinken. Precies. Vanessa, jij hebt een super populair babykledingmerk. Hoe lang besta je al? Nu 8 jaar. 8 jaar? Ja. Het loopt echt fantastisch. Zelfs de Kardashians hebben jou weten te vinden. Dat klopt, ja. Wat gebeurde er? Hoe voelde dat voor jou? Nou, zelfs vandaag nog heeft een bekend iemand besteld. En elke keer als dit gebeurt, dan denken we altijd, hoe vinden ze ons, weet je wel? Ja, het voelt een beetje soms als een kleine stip. En ja, we bereiken de wereld, maar... Ja, blijkbaar wel. Ja. Een bekend persoon? Wie dan? Ja, ik mag dat mag je niet zeggen. Privacy. Ja, voor jij hebt natuurlijk een lastige periode gehad met geen festivals. Klopt. Ja, tijdens corona was het inderdaad heel erg lastig om natuurlijk mensen ergens toe te sturen als het niet doorging. Ja. Maar inmiddels mag alles weer. Met de hoop ook natuurlijk dat het ook zo blijft, ook voor komende winter. Maar het ziet er allemaal goed uit. Vind je het spannend? Beetje. Maar ik heb er wel goed vertrouwen in dat het wel goed gaat komen dit jaar. Ja. Zeker. Dat het niet meer terugkomt zoals het was. Ondernemers zijn toch altijd wel positief, hè? Daarom. Ja, dat is lekker, daar hou ik van. We spelen 3 rondes waarin jullie 60 seconden de tijd krijgen om vragen te beantwoorden. 3 vragen. Per goed antwoord krijgen jullie een letter. Hoe sneller je antwoordt, hoe meer tijd je overhoudt om uiteindelijk het eindwoord te raden. Zijn jullie klaar voor de eerste ronde? Zeker. Toch? Ja, zeker. Even naast je kijken. Deze ronde gaan we beginnen met de categorie marketing. En we starten makkelijk. Het zijn stellingen. Jullie moeten ja of nee antwoorden. En jullie hebben een hulplijn. Die zit hier voor jullie klaar. Die mogen jullie 1 keer gebruiken in het hele spel. Zij geeft jullie advies. We gaan beginnen met vraag 1. Ik heb een webshop en vraag een vriendin om een positieve review te plaatsen. Mag dit? Er is gedrukt. Het antwoord is... Nee. Nee. Mag een vriendin een positieve review plaatsen? Jullie zeggen nee. En dat is inderdaad correct. Jullie hebben een letter verdiend. Yes. En nog heel veel seconden op de klok, want je wist het meteen. Hoezo wist je dit meteen? Ik ga er een beetje van uit wel dat als je iemand anders vraagt om een positieve review te plaatsen, dan is het eigenlijk gewoon vals spelen. Op die manier laat niet iemand uit zijn eigen mening een positieve review achter. Nee, beetje ethisch belang zeg jij, Ja. Dat kan eigenlijk niet. Maar het is zelfs vastgelegd. Sinds 2022 mag je dit gewoon echt niet meer doen. Het is gewoon verboden. Is een review belangrijk voor jullie werk? Bij ons misschien wat minder, omdat het echt wel wat meer business to business is. Maar wel voor bijvoorbeeld mensen die voor ons komen werken, die achter de bar gaan staan, is het wel belangrijk dat ze kunnen zien, oké, het is dus blijkbaar heel erg leuk werk. Is het ook heel gezellig om bij jullie te werken? Ik vind het hartstikke gezellig. Ja. En Vanessa, hoe is dat voor jou? Ja, voor mij is het heel belangrijk. Ik kijk zelf ook bij een product wat ik aan wil schaffen of dat mensen wel of niet een goede review achterlaten. En, het is een soort mond-op-mond reclame, alleen dan online. Online, ja. En dat is natuurlijk met babykleding. Dat zijn moeders en Gevoelig. vaders die Ja, willen ja. natuurlijk het allerbeste voor hun kleintje. Ja, zeker. Ja. Dus goed gedaan, we gaan door naar vraag 2. Ik kwam laatst spontaan in gesprek met iemand die interessant is voor mijn netwerk. Zo'n spontaan gesprek heet een elevator pitch. Klopt dit? Nee. Nee, oh, de tijd heeft het nog niet eens gelopen. Nee, zeg je. We vullen in. Nee, het heet geen elevator pitch. En dat is correct. Een elevator pitch is een pitch waarin je in 60 seconden eigenlijk je idee pitcht aan iemand. En niet gewoon een leuk, gezellig gesprek. Jullie hebben deze vraag goed en jullie hebben een letter verdiend. We gaan door naar vraag 3. Ik heb een bekende blogschrijver ingehuurd om een blog over mijn dienst te schrijven en een link naar mijn website toe te voegen. Dit heet affiliate marketing. Volgens mij niet. Volgens mij is dat een andere vorm van marketing. Affiliate is volgens mij meer met andere bedrijven. Ja, dus als je verwijzingen hebt, meer met producten, precies. koop jij mijn product voor die kortingscode.
Dan gaan we denk ik drukken. Ja, toch. De tijd is gestopt. Geen affiliate marketing, dus nee. Het antwoord is nee, zeggen jullie. Het heet geen affiliate marketing. Dat antwoord is fout. Jammer. Het heet affiliate marketing en dat kun je omschrijven als een online marketingkanaal dat websiteproducten van een adverteerder promoot via een link. Dus het venijn Wel zat hem via de in de link. link. Ja. Bijvoorbeeld een blog die je doorstuurt naar een webshop waar je gelijk het boek kan kopen. Ja. Jammer. En jij had het over influencen. Ja, ik dacht eerst inderdaad misschien wat meer een beroemde blogger. Die ook misschien zou kunnen worden gezien als influencer. Dat je dat dan kon schalen onder influencer marketing in plaats van affiliate marketing. Ja, allemaal termen. Ja. Het lijkt ook allemaal op elkaar. Jullie hebben geen letter verdiend, dat is jammer. Shit. Er is best wel wat tijd over. In deze ronde hebben jullie 2 letters gescoord. Jullie hebben nog 40 seconden op de klok. En we gaan nu naar ronde 2. We gaan kijken welke categorie jullie gaan spelen. En dat is de categorie cybersecurity. Ik zie een lach, maar ik zie ook een bedenkelijke frons. Ja, nee, ik ben gewoon heel erg benieuwd. Ik denk dat er heel veel in verandert de laatste tijd. Het is moeilijk bij te houden eigenlijk. Ja, het is moeilijk bij te houden. Misschien ook op de manier van, vaak gebruik je misschien al een service die het voor je doet. Maar je moet natuurlijk wel eens nog achter je oor gaan krabben of je dat inderdaad dan goed doet. Ja, spannend. Nou, we gaan het zien hoe jullie dit gaan doen. Deze ronde spelen we multiple choice, dus ik geef jullie 3 antwoorden. Jullie hebben nog steeds Astrid tot jullie beschikking. En we gaan kijken hoe jullie het gaan doen. We beginnen met vraag nummer 1. Hoeveel ondernemers zijn ooit slachtoffer geworden van afpersing? Is dat A, 1 op de 10? Is dat B, 1 op de 30? Of is dat C, 1 op de 50? Ik heb dus net wel stiekem even op de KVK-website gekeken. Nee, dat dit meen was je het niet. derde artikel wat online stond. Oh, er is gedrukt. Dat was A. We vullen in A, 1 op de 10. Je hebt het van de KVK-website. Nou, en meestal is het dan goed. Ja. We vullen in A, 1 op de 10 ondernemers is ooit slachtoffer geworden van afpersing. En dat is helaas goed. Ja, Dat zeggen we helaas dan. voor de mensen die zijn Ja. afgeperst, Zo, maar ja. natuurlijk gelukkig voor jullie. Jullie hebben een letter verdiend. Dat zijn 3 letters en ook wel redelijk snel. Weinig overleg, maar je hebt toch nog even kenbaar gemaakt aan Vanessa dat je Ja. je informatie van de betrouwbare KVK. bron had. Met deze vraag hebben jullie een letter gescoord. We gaan door naar vraag 2. Jullie zijn al helemaal ready om hem te beantwoorden. Ja, oorlog. Het gaat zo goed. Ja, het gaat best wel lekker, ja. Vraag 2. Bij een datalek vallen persoonsgegevens in handen van derden. Binnen welk tijdsbestek moet je dit melden aan de autoriteit persoonsgegevens? Is dat A, binnen 24 uur moet je dat melden? B, 72 uur? Of is dat C, binnen 3 dagen? Oh, dit is wel echt moeilijk ook, hè? Ja, ik denk een beetje aan wanneer geef je een vermist persoon op. Zeg Ja, maar, dat mag zo ook snel altijd pas. mogelijk. Ja, maar volgens mij, ja, dat klopt. Dat sowieso. Alleen ik ben wel benieuwd naar wanneer ze dan iets mee gaan doen. We moeten wel een Heb keuze je ook nog een hulplijn? maken. Gaan we Astrid vragen? Ja, We laten gaan we dat Astrid doen. vragen. Ja. Astrid? Ik adviseer antwoord B. Je moet binnen 72 uur de melding doen. Let's go. Ga ik voor antwoord B. 72 uur. Antwoord B, 72 uur. Jullie hebben een advies gekregen van Astrid. En dat is inderdaad correct. Je moet binnen 72 uur moet je het melden. Astrid, hoezo antwoord B? Ja, je hebt de tijd eerst nodig om de situatie in kaart te brengen, om te kijken wie er gedupeerd zijn. Dus je moet klanten informeren, eventuele andere betrokkenen. En nou ja, die tijd heb je eerst nodig en dan ga je de melding doen bij het AP. Ja, dus het is eigenlijk een beetje afhankelijk van zo snel mogelijk, maar ook de ruimte geven aan de ondernemer om het wel te kunnen doen. Jullie hebben wel een letter verdiend, dus dat is supergoed. Gaan we naar de laatste vraag van deze ronde. Zijn jullie klaar voor? Zeker. Ja? Ja. Oké, daar komt ie. Wat is ransomware? Is dat A, software beveiligingssysteem? Of is het B, misleidende e-mails? Of is het C, schadelijke software die computers en bestanden gijzelt? Ik denk C. C. Ja. Oh, nou, er wordt gedrukt. Ja. Unaniem. Ja, de naam zegt het eigenlijk al een beetje. Antwoord? C. Antwoord C, Ja, zeggen ja. jullie. Het zegt het al een beetje. Schadelijke software die computers
en bestanden gijzelt. Dat is goed. Antwoord C is juist. Ransomware is dus heel schadelijk voor je computer en bestanden. Criminelen blokkeren of versleutelen het dan, waardoor je er niet meer bij komt. Pas als je losgeld betaalt, kun je er weer bij en heb je weer toegang tot je computer en de bestanden. Jullie hebben 5 antwoorden goed en hebben daardoor 5 letters verzameld. Jullie nemen 58 seconden mee en dat is best wel knap. We gaan nu naar de laatste ronde. Dit is de laatste ronde. Hierbij heb ik een aantal open vragen voor jullie. Astrid, die mogen jullie helaas niet meer gebruiken, want die hebben jullie al ingezet. Dus nu moeten jullie het doen met een laptop. Vanessa, ga jij zoeken? Ja. Kijk, heel goed. Dan Skip, dan moet jij even goed je hersens gewoon laten Ik ga ze kraken. ja. Want ook in deze ronde hebben jullie gewoon maar 60 seconden de tijd. Dan gaan we nog kijken wat de categorie voor deze ronde wordt. En dat is internationaal ondernemen. Peil jullie gezichten, maar jullie het is echt staal gewoon. Ik kan er niks van aflezen. Vraag 1. Je hebt een webshop in vintage kleding en krijgt steeds vaker bestellingen uit andere EU-landen. Tot welk bedrag mag je deze goederen verkopen zonder dat je BTW hoeft af te dragen in een ander EU-land? Tijd loopt. Ik moet in ieder geval alles opgeven. Hoe zullen we zoeken? Internationaal BTW misschien? Denk aan de tijd. Anders moeten we ook maar gokken. Ja. Volgens mij moet je het direct opgeven. Vanaf €0. Ja, als jullie besluiten, dan mag je op de knop drukken en dan stopt de tijd en dan wil ik een antwoord horen. Er is gedrukt, de tijd stopt en jullie antwoord is? Ja, vanaf de eerste verkoop. Vanaf de eerste verkoop, dus vanaf €0 zeg jij. Ja, €1. Het antwoord is fout. Tot €10.000 is het goede antwoord. Tot dat bedrag mag je de goederen verkopen zonder BTW af te dragen in een ander EU-land. Vanessa, jouw kledingmerk is in 22 landen te koop. Nu in 49 landen. 49 landen? Ja. Zo, dat is echt nog wel wat. Ja, ik heb ook aan Barney's in New York verkocht. Echt super mooi warenhuis. Helaas bestaat het niet meer, maar dat was wel Vet. mijn droom, zeg Ja, maar. heel en cool. dat boxje is afgetikt. Yes, check. Helaas dit niet check, want dit hadden jullie fout. Dat is Ja, dan wel helaas, jammer. helaas. Geen letter, maar jullie hebben nog 2 vragen over, dus wie weet verzamelen jullie daar nog wat letters. We gaan door naar vraag 2. Wat zijn Incoterms en wat regelen deze? Dat is de manier hoe je... Als je wil antwoorden moet je drukken. Ja. Ja, er is gedrukt. De manier waarop je je spullen verzendt. En wat je erin regelt is of dat ik verzendkosten betaal of dat bijvoorbeeld mijn klant dat doet. Het antwoord reken ik goed. Het is inderdaad Nice. een voorbeeld van wat Incoterms zijn. Incoterms zijn internationaal afgesproken leveringscondities. Incoterms maken duidelijk wat de rechten en verplichtingen van de koper en de verkoper zijn. Bijvoorbeeld het vervoer van goederen en de goederentransportverzekering. Jij gaf inderdaad ook zo'n voorbeeld. Dus een goed antwoord, een letter verdient. We zijn bij de laatste vraag voor de finale. Jullie hebben al 6 letters goed, nog 22 seconden op de klok. Wat is een HS-code en hoe kom je hier aan? Ook dit gebruik ik. HS-code. Het is een code. Als je wil antwoorden moet je drukken. Oh, ja. Maar ja. Gewoon weer kleur drukken? Ja? Nou, zal ik hem even goed 8 seconden nog. Ik ga Ja, het drukken. drukken. Skip. Ik weet het niet, maar ik ga het toch wel echt geven aan mijn teamgenoot. Ja. Vanessa, geef het antwoord. Je kan hem opvragen bij de douane. En het is een... Harmonized System Code. Dat is het goede antwoord. Hartstikke goed. Jullie hebben de laatste letter verdiend. Ik zal nog even toelichten wat HS-code is. Deze code die staat voor wat jij zegt. Harmonized System wordt gebruikt door de douane wereldwijd voor het indelen van producten. Je kunt de goederencode zelf opzoeken of opvragen bij de douane. Dat betekent dat jullie 7 letters hebben verzameld en 68 seconden meenemen naar het letterwoord. Het is een verregaande eindronde spelen. Jullie krijgen zometeen de letters op de juiste plek ingevuld te zien die jullie hebben verzameld.
En dan is het aan jullie om binnen 68 seconden het eindwoord te raden. Zijn jullie er klaar voor? Ja. Dan is hier jullie woord. Oh mijn god. Doelstellingen. Ja. Ja, denk je? Ja. Ja, je mag gewoon roepen. Als Ja. het fout is, zeg ik niks. Ja. Zullen we ervoor gaan? Ja, ik denk het. Ja, doe maar wel. Zeg het maar. Doelstellingen? Doelstellingen Ja. vullen we in. En dat is goed. Wat goed. Ja, jullie hebben gewoon Heel nice. met alle letters die jullie hebben verzameld het goede antwoord gegeven. Super knap gedaan. Het is doelstellingen. Kijk. Stellen jullie die ook aan jezelf? Ja. Zeker. Heel goed. Nou, ik hoop dat jullie doelstellingen gaan halen. Dit was alweer de KVK Ondernemersquiz. Jullie hartstikke bedankt voor het meespelen. Ik hoop dat iedereen wat wijzer is geworden. Jullie bedankt thuis voor het kijken. Volgende week weer 2 nieuwe ondernemers uit 2 verschillende branches. Tot dan!